moet bedenken, toen Toot en ik begonnen 15 jaar geleden, was het echt wel heel anders. Toen was dat gewoon eenzaam. We waren 2 studenten, we hadden een ideetje. We gaan discotheken sms'jes versturen. En dan, ja, als je startende ondernemer bent, dan is het echt heel erg eenzaam. Zonder personeel, zonder klanten. Dus ik hoop, ja, nu we toch iedereen naar mij zit te luisteren om het leuk te vertellen. Doe wat je leuk vindt, doe wat je goed kan en draag wat bij. En dan wordt de wereld elke dag een klein beetje mooier. En toen ik hier naartoe reed, dacht ik, wat kan nou een goede invalshoek zijn om toch even CM en jullie activiteiten met de 4 invalshoeken eens kijken hoe wij naar CM kijken. Een aantal lukt gelukkig, een aantal zal niet lukken, hoort ook bij het leven. Jullie zijn het voorbeeld van waarin het lukt. Want we hebben een klein cadeautje voor jullie meegenomen waarin we een van de lijnen van de grote kerk, we zeggen nog even, betekend hebben en gegraveerd hebben. En wil dit zien als dank voor zeg maar, de Bredase gemeenschap aan jullie met z'n tweeën en al jullie werknemers voor dat wat je in Breda doet en wat je voor Breda betekent. En ik hoop dat jullie nog heel lang doorgaat met de dingen die je doet en dat we nog heel erg lang van jullie innovatieve ondernemerskracht mogen genieten. Dank daarvoor, heel veel succes en blijf genieten van dat wat je doet. Dank jullie wel. Nou, hartstikke bedankt. Wij willen iedereen graag uitnodigen om eens bij ons binnen te komen kijken. Ik vertelde al, we hebben er een heel museum van gemaakt. We hebben kaartjes met 15 plekken waar we allerlei leuke dingen laten zien over onze geschiedenis. Dus ga lekker even binnen kijken.